Oh, wat is het hier toch heerlijk vredig, wat prachtig. Ja, ik vind het fijn hier, jij ook? Ik ook, snuit. En toch hè, weet je, en toch heb ik altijd een beetje een raar gevoel in het bos. Waarom? Ja, moet ik het dan maar toch maar vertellen? Ja. Het is al lang geleden en het gebeurde op een dag dat ik in het bos was en zomaar ergens zat. Ja. En toen kwam er zomaar uit het niks een boompje. En dat boompje dat greep mij vast. En dat boompje dat wilde mij opeten. Oh, hij wilde me opeten. En ik zat helemaal verstrikt in die boom. En ik kon er niet uit. En ik riep, help, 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 help. Hij wil me opeten. Hij gaat me opeten nu. En oh, ik kan niet meer. Oh. Ik heb het allemaal maar verzonnen.